on boord in Snits. Ik ben benijd. Voor Ik ben benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Nou ja, het lijkt mij logisch dat wij bij het oudste schip van Friesland beginnen. Dus het is vond in de Middelzee. Daar gaan heel vier Friesland naar binnen, nog van Oude Waardzee. En dan zie je hier bij Snits een vernauwing en dat is helemaal is dat dichtslipt en daar is het dus zonken. En dat verklaart ik waarom het deze vorm heeft, want het is heel rank en het moest heen en weer in die slenken van het weer een soort van waddengebied. Een prachtige zeil. Dit is een kameruitenborkerij in Iperkolsgeer. Wij denken dat dit de opdrachtjouwer West is die deze schilderingen mooi zullen hebben in deze boerderij. En hier deze skipswerf en wat wel bijzonder is, hier wordt een zeeskip ingebouwd. Dit laat zien dat ik gewoon in het binnenland van Friesland dit soort zeegaande skippen, kofskippen gebouwd waren. En die kofskippen, daar zijn de Friesen heel erg goed in. Ja. Het roept je gewoon een turf, hè? Ja, jou roept het al, Ja. hè? Ze stouwden dat heel heeg op en dan konden ze heel wat mooi nemen. Ja. Wat een lietse romte, hè? Ja. De herenbaai leidt op tafel. Piep de bak. Wie wil een moeilijk bestaan? Zwier. Ja, ik van de vrouw. Maar de feind moesten in de bergen. Ja. He, dus dan kon je er net zield worden in de bergen en loeken. En dan moet hij ervaren letten hoe het is om in de bergen te rennen. Maar ik in die bergen? Zullen dit de beurlige later? De beul later, dat is wat anders dan een rollater. Oh, Ja, zie, hij komt al. allerijselijkst. Wat? Ik zoek alle mensen wel onreed om hierheen te gaan. En net op maar één ding, maar voor het hele totaalplaatsje. Want dat wie wel, dat wie van alles. Ik denk dat het wel heel uniek is.